Een flinke strook berm langs het oude spoor in Wilnis is maandagmiddag in vlammen opgegaan. Het vuur werd ontdekt door een bewoner die ging kijken nadat hij knisperende geluiden hoorde. De brandweer haastte zich naar het wandelpad en kreeg de vlammen snel uit. Door de droogte zijn er in het hele land dagelijks kleine en grote natuurbranden. De brandweer roept dan ook op om extra voorzichtig te zijn en dus bijvoorbeeld vooral geen peuken in de berm te gooien. Wat in Wilnis het vuur heeft veroorzaakt is nog niet duidelijk.